Bij de start van het kampioenschap zich dat er nog net naar uit. Kramer verliest sneun op de 400 meter 18 seconden op grote concurrent Blokhuizen. Maar op de orentraaien afstand is er superieur. En riet ik nog 2 barenkoers in het stadspark van Boedapest. Ja, super. Dit heb ik nooit tocht. En zeker net toen ik 18 aan de broek kreeg op 400 meter, was dan uiteindelijk nog wel toernooi naar die Hoornstedkerst super. Ja, vooral op 400 meter pakte ik heel veel tiert, 4 kilometer ik. En toen wie nog een seconde op het zien en ja, dat weer goed het dan. Toch bloedt het ontemai de laatste afstand, de 10 kilometer, spannend. Op de helft van de race tussen de nummers 1 en 12 van het klassement maakt het Kramer het verschil en is de Europese titel binnen. Na een jaar van blessures een bijzondere titel. Dit Kramer ook voor een groot patentantje had aan zijn revalidatiearts. Natuurlijk, die had een hele grote rol bij dit proces gewoon en daar ben ik me super dankbaar voor. En ja, zeker dankzij hem steek hier nou ja. Want het is wat wist, maar die hè? Ja, nee, ik kan natuurlijk zwier in de shit zitten en ja, zij is het gewoon. En ik heb heel hier langs de kant staan en ja, dat is dan alleen maar super mooi dat ze weer komen kerst. Maar de 5e Europese titel is Sven Kramer nou dicht in de buurt komen van recordhouder Rintje Ritsma. De Lemster wie 6 keer Europa's beste raidrieder.